Ik heb honger. Hebben we nog wat? Ja, ik heb badskippen doen, dus maar is wel een broodje voor je, maatje. Ja. Oké dan. Klaas! We hebben alleen nog moeten brengen die de Sies. Dit is Klaas. En dit is Bente. Door corona kunnen we de door natuurlijk. En daarom proberen we thuis maar de gekste dingen uit. Dit is Mooi Thuis. Moeten brengen en green Sies, is dat een idee van een lekker snackje? Ja, dat idee heb ik Jan van Grutte Pier. Bij mij zit dus een heerlijk broodje, maar eerst roggebreed, butter en dan doen we er wat cheese erin. Green cheese wat te verstaan, hè? Boeterbreed green cheese van Grutte Pier. Proost. Ik vond hetzelfde. Lekker. Ik denk wel dat het beter kan. Ik wil wel iets meer exquise eigenlijk. Dus dat denk dat het beter is dan Grutte Pier. Ik denk hoor dat we dit recept wel een beetje opleuken kunnen, ja. Ik zie te denken misschien wel een lekkere kies. Zo, ik dan net helemaal voor je, maar oké, ik jou die graag de kans. Maar wat is er nog meer voor nodig dan? Aai nog nodig en room heb ik nog nodig. Zoals in de koelkast. Nou, bliksempje, we weten het. Welkom bij Heel Friesland Bakt. Wacht, misschien kan Sto een deegmaatje van. Als we dat nou met roggebreed doen, dan voelt je boete het rog en dan maak ik de vulling. Is het genau goed zo? Nou, dat vind ik me de helft te vol. Dus dan is de bedoeling dat je het ombakt, hè. Ik ga hier de vulling. Nou, zal maar nog een keer. Oké. En nou? Niet over, maar een ding. Weet je zo dat het eigenlijk een green cheese is, maar een hypocriete cheese? Want green cheese is namelijk illegaal. Ik opzag op Google. Oh, natuurlijk. Nou, Klaas. Ik speel Is het klaar? het is klaar. Het ziet er in ieder geval mooi uit. Mooi goudbruin. Nou, dit is het maar proberen. Ja. Wat een lange gek eigenlijk. Nee, dat is best lekker. Het is best Dus lekker, ja. ik heb toch. Conclusie. Ik denk dat we wel kunnen stellen dat het spreekt met eigenlijk met de wijze ei, room, boeterbreed en green cheese. Maar dat het lekker vindt, is Hier het op weer een grote grote vries. Was er nou iets leuks, geks of grappigs tijdens de corona? Deel het dan, bij de hashtag Moorthuis.